Je hoeft ervoor net lang om je heen te zien, op en om de snitser maar. De listplakken lezen vol en de containers binnen het ik. Ja, bijna elke container is dit met de deksel hier en het zit eromheen. Ja. Ja, we hebben op één dag 6 ton rotsen op hellen. Op een maandje ronde, ja, dat is vol, hè. Dat is normaal maar 2 ton dat we op hellen op één dag. En dat weer nou mooi wat meer. Ja, dan krijg je 174 ton is ongeveer wat er gewoon waar in een seizoen ophellen wordt. Ja, 104, ja. En wat denk je dat je hem dit hier op uitkomen? Ja, richting de treien. 100.000 kilo. Ja, het is gewoon echt aanpoten om dat in een regulier seizoen al voor elkaar te krijgen. Maar nu is het echt, het is bijna niet te doen. Maar goed, we doen ons best en we gaan vrolijk verder. Dat het al je nog maar correct dwaan is, valt volop. Mensen die zijn heel voorzichtig om het als klacht te definiëren. Maar ik had gisteren een meneer die zei van nou staat dat afval er nog steeds naast. Misschien moeten jullie hier even komen. Ik zei tegen die man van ja, maar dat is niet hetzelfde spul wat je vorige week zag staan. Dat is weer nieuw spul. Dus wij komen overal. Maar mensen, ja, het is gewoon wat ik net tegen je zei. Het is bijna niet bij te benen op het moment.